Welkom bij het programma Gewest Friesland. In dat programma laten we alle weken reportages en staat die jet iets houden waren in het programma van gewest tot gewest. Dus soms in het Hollands, soms in het Friesk. Maar het Friesk weer, dan maakt Johan van der Zee die reportages die echt regionaal wien. En zo kom je dan te landen, Johan, bij Sjoerd Cuperus uit Koudem. Ja. Nou, op een nijwerden artiest werd ik nog nooit van jet hier. Nou, weer een belangrijke, wichtige tekenaar. Hier is Jetses en hier is Cuperus. En Cuperus weer Jim Fries. Die kwamen uit Amsterdam en die wennen in Koudem. En die exposeerden in het Koopmanshuis in Frenscher en maken hele mooie tekeningen. Dus ik denk, nou, dat is toch een mooi in te letten. Wat nog heel bijzonder weer, dat zijn vrouw, wie onderwijzeres in Amsterdam, had Anne Frank in de klas gewoon. Maar bijzondere mensen. Cuperus weer woer eerst helemaal net. Want die weer, ja, haast verlegen. Als hij een tekening just, hij tekende mensen nu altijd op een reg. Haast nooit van voren. Maar hij maakt een prachtige tekening. De Siltjen in de reportage die uit 1982 komt, hoe de tekenaar Sjoerd Cuperus. Hoeveel zou u er hebben? Honderden. Ik heb pakjes van 300, ik heb pakjes van 200. Ja, hoeveel in totaal weet ik niet hoor. Schitterend bezit, hè? Ja. En dit? Een angstig bezit. Nou, dit. Want er raakt alles wat weg en dan komt het niet terecht. En dan blijf je Jawel, de meeste dingen komen wel terecht. Maar ja, als er zoveel is, dan moet je er wel eens naar zoeken. Maar Ja, dit is de tijdens een kerk. concert in de kerk in Bolsward. Vond u het altijd goed dat hij tekende? Wel ja, best. Dat hinderde toch niks? Maar bij een concert en zo? Nou, hij deed het wel heel stil altijd. Want je moest het natuurlijk niet te luidruchtig doen. Dan is het niet zo leuk. Je potlood krassen. Nou, dat... Ja, nou, ik heb ook wel eens zo gedaan. Sst. Maar meestal lukte het toch wel. In Concertgebouw tekende niet ook altijd. En op de markt, overal. En dit stel, dat heb je ook getekend. Toen ze een beetje narigheid dat hadden. was een ruzietje. Hij doet wel echt moeite om een beetje vriendelijk tegen haar te praten. Ja. Ja, dat kun je zien, hè, aan de houding. Ja, zij is een beetje bozig. Het meisje was Dat een zie je beetje... wel een klein beetje aan dat hoofdje. En dit Dus is ook weet ik. enig met het kindje erbij. Daar bent u zelf erg tevreden over, hè? Ja. Dat vond jij duidelijk erg goed, de hè? houden van het kindje. Ik zag vanmorgen nog, waar waren we? In die schoenenwinkel. Dat kleine kindje. Ja. Ze hebben een typische houding, hè? Zo'n... Zie je het? Ja. Ja. En toen u dat vanochtend zag, hè, Ja. wilt u dan weer tekenen? Of, Nee, ik weet het niet. Ik zou het niet kunnen hier. Hè? Nee, het is wel moeilijker. Nou ja, je bent weer zoveel ouder dan die tijd. In Attes? Ja. Daar kwam ik elke dag, want Roland de Holst had gezegd, ik moest apen tekenen. Al maar apen tekenen, dat je laat zelf een aap was. En ik tekende, nou dat was zo moeilijk, want er waren van die stangen, daar moest je tegenaan gedrukt staan met je benen. En het was een rare geschiedenis. En er was één aap die dacht, nou zeg, wat moet die vent er allemaal? En toen kom ik op een ochtend binnen en er lagen allemaal korsten brood in zijn hok en die ging je weken in een waterbakje, zo'n drinkbakje, dat goed week was en de pats die tegen de tralies, dat ik zat onder de smurrie. hij wou u weg hebben. Ik denk het. Maar hoe komt zo'n aap erbij om dat te doen? Hè? Omdat eerste weken en
En ja, dan kwam ik weer en liep ik met een boog om me heen, want dan was je weer bezig. Maar ik maakte dat ik wegkwam. Je moet natuurlijk vreselijk vlug tekenen, hè, want het gaat allemaal, het beweegt. En dan moet je zo gauw mogelijk zo'n beeld op papier zien te krijgen. Mijn man was altijd aan het krabbelen, was altijd aan het tekenen. Als hij ergens was, had hij altijd papier en potlood bij de hand om te tekenen. En u was er ook vaak bij? Ja, ja, hier bijvoorbeeld waren we op Vlieland. Daar zijn we van Koksdorp af met een schuit naartoe gegaan. En toen moesten we het hele stuk lopen over de Vliehors. En daar lopen we nou met z'n allen. Dit is mijn neef, dit ben ik, dit is mijn vriendin. En dit zijn Jan van der Kooi en Antje Kales samen. Van der Kooi staat er niet goed op, geloof ik. Vind jij nee, die loopt niet. Van der Kooi loopt niet, zegt hij, maar wij lopen wel allemaal. Op de tekeningen, zie Ja. je. Maar u liep daar dan achteraan? Ja, ja. En dan was het wel vies weer, maar dat kon hem niet schelen. Hij bleef toch doorkrabbelen. Dit is eigenlijk veel leuker dan een fotoalbum bekijken. Natuurlijk. Het is Nou, ook weet veel je, leuker. ik vind een fotoalbum gauw vervelend, hè. Maar Ja. tekeningen, er is veel meer variatie in. Het. En hier waren we met een vakantie ergens in Luxemburg. Luxemburg. En er was een vrouwtje in een klederdracht, maar toen had hij geen beter stukje papier bij zich. Maar u dan moest toch dit. tekenen? Het moest toch vastgelegd Maar ik worden? weet, Ja. was dat een houten klosje? Het was geen hoedje, wat was het? Nee, het zat met een band om de hoofd. Ja, het was een houten klosje. En dan zat het een soort petje zat er bovenop. Ja, begrijpt u dat nou, dat het zo'n houten dingetje, Dat hadden dus ze een op het houten hoofd. klosje, Ja. dat je dat op je hoofd hebt. Nou, dat Nou, dat diende toch als hoed? Ja, wat ik voel en wat ik... dat komt in tekening. Beter nog dan in woorden. Ja, een spreker ben ik helemaal niet. Maar ja, door beelden kan ik het beter weergeven dan in woorden. U heeft gezegd dat de tekeningen die u van uw moeder op haar laatste ziekbed gemaakt Ja. heeft, dat zijn de beste. Waarom? Ja, waarom? Ik wou dat tekenen, het was eigenlijk de laatste levensperiode, zou ik maar zeggen, van mijn moeder. Ik kwam mijn moeder nog eens tekenen. En ik heb heel veel tekeningen van haar gemaakt. En ze zijn goed gelukt. Want die kamer was half donker, of schemerig, maar het lukte. En zelfs met sepia, met pen en inkt. Ik weet zelf niet meer hoe ik dat gedaan heb. Of ik nou met een inktflesje in mijn hand gestaan heb. Maar ik was erg blij met die tekeningen, omdat ze goed waren. Het was mijn moeder en... Wat ik dan wel mooi vind, als ik zo'n reportage hoor, de vogels die hij Ja. tekende. Dat Dat schitterend. wordt echt fantastisch. Ja. Dus er kwamen een soort op Texel, daar tekenen dan vogels. Ja, die zoen eigenlijk ergens in een boekje staan, maar dit is die vogel en dit is die vogel. Maar die boekjes ben er ik wel. Ja, ja, Ik ja, hou een ja. boekje van Sjoerd Oké, Couperus. ja. Dus hij weer wel verneemd in. En weer een verneemde tekenaar. Ja. Ja. Wat ik verneemd weer, wat nou verneemd is, dat is Henk de Boer. Want die had een fonteinmaker van piemels.
Dus dat wordt een hele heden nog bij de culturele haardstad. Maar wij zullen je wat Shell en ik let het eerst even zien en dan praten we erover. In 1993 op een jaren hij hem al over de toekomst van Friesland. Hij was zwargelijk, Henk de Boer. If there's an area waar het gezegde voor jeden etwas gilt, c'est la Provence de Fries. Wasser, bos, beaches en spiaggi. Navigar a vela, angeln, surfen, segelen en rowing. All that is possible in de zona Zuurwest. La Côte de Lemmer a Afsluitdijk offers ruime accommodaties voor swimming. Avec les spectacles attractives. Ringrijderij, vierliepin en drabbelkoegenbakkerij. Sobre todo para, in het bijzonder voor children, de plage sur Peligro Gracia en in de woods herumtoben und spielen. Amen. Zij het het altijd wist, ze vier als ik mij heugen keer. Maar die tijd die is voorbij, de toerist had u ontdekt. Simmerduigen plak voor mij, het is de ronde die toen breekt. Een tijd om te zwaaien en een tijd om te spreken. Een tijd om te bouwen en een tijd om te brekken. Geen tijd te verliezen. Consumeer. Het is tijd van verdienen. Investeer. Geen tijd om te denken. Geen tijd meer van een hoed. Een schip maar yield kan het zinken. Zat het giert, giet het goed. Zat het giert, giet het goed. Symboliseer de Friese cultuur. Daarbovenop groeit de vreemde cultuur. Is het een stiepe of een bedrieging? Ik ben lelijk, omdat ik zo'n noordel ben, dat ik dit alle keer in Friesland gewurreld heb. Ik ben even een oor,
de kant, man, gast voor de door. Fries, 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 Fries. Ik ben even een oor. Aan de kant, man, werk voor de door. Fries, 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 Fries. Ik ben Simmers en oor. Simmers en oor. Aan de kant, man, gasten gevoor. Fries, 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 Fries. Juster, joert, mon, niet. Juster, joert, mon, niet. Juster. Is morgen al lang weer vergeten. Het een op oneindig, die verstoor ik net verder als verkepers die zeils, verkozels die man. Investeren zat het je in de rijkdom van leef je als koning zonder land, Friesen vrij, Friesland. De keep en de heer het verliezen, vergees de toekomst is. Is die toekomst en die verliezen, zakken elke dag verder voort in Wernij. In een verschijnt er de kathedraal van Kabaal. De dwarren slaan iepen, ik heb het zicht op het schip. Waarom zitten de Johnsons, de Honda's, daarnaast de Tohatsu's. Der knibbel je de Yamaha's, de PK's die razen, und vier in de wolkens. De ziest die begint in de kathedraal van Kabaal. Wat bloed in Friesland oer, bungeloos, ten de kant, of al weg, Oljedal. Zee
Henk de Boer, is hij wat een dwasse man? Nou, hij shut ding en daar kinderen hem ook rustig leuk over zien. En dan maakt het er prachtige dingen mee. Oorspronkelijk komt er bij Tichelaar uit Makkenbaai, plateelschilder, dat doet er al lang niet meer. Maakt het beeldjes in de kunst, maar maakt het eigenlijk hele performances, je hebt een loftspul. En dat doet het prachtig. Ja, hij zou eigenlijk, deze hele zaak staat hier nou in het filmpje weer, zou het wedwaan kennen met culturele haastheid. Want het is eigenlijk hetzelfde. Ja. Sint-Fontein is ook opgenomen in de Regenfontein, bij de culturele haastheid. Die stiepje hem nou echt maar zien. Ja, een beetje van de ziel. Maar goed, dat is een heel verhaal, want we krijgen tolve fonteinen in Friesland, maar ik ben het meest benieuwd naar Henk de Boer zien. Ja. Goed. Dat we uit 1993 Henk de Boer mij zien requiem voor een vakantieland in de reportages van gewest tot gewest. We zijn er tak een week weer mee dat programma. Want dan dag.